onze reportageserie over kinderhospice Het Lindenhofje. Dit is de Wereldomroep. Op de verengelsing van het Nederlands wordt nogal eens gevoeterd. Er zijn toch genoeg mooie Nederlandse woorden, zo wordt gezegd. En sterker nog, wist u dat omgekeerd het Hollandse vocabulaire ook vaak is doorgedrongen tot een buitenlandse taal? Nicolien van der Zijs schreef het standaardwerk Nederlandse woorden wereldwijd, dat op 19 november uitkomt. 8 jaar lang speurde ze samen met haar medewerkers naar Hollandse restanten over de hele wereld. En ze vond 17.560 unieke woorden die gemiddeld in 2,5 taal terecht zijn gekomen. Hoe ging dat in zijn werk?